Nou, en je zijn dus 2 dames die uiteindelijk gasten begeleiden, als ik het goed heb. Ja, dat klopt. Wij bestaan bij de ingang en de gasten die binnenkomen, die ontvangen we. We zorgen dat ze toegang hebben tot het terras en we zorgen dat iedereen naar zijn zin heeft. Ja. Ben het al je genodigde gasten? Ja, dat zijn in principe sponsoren of genodigde gasten. Ja. We gaan dit hier voor het eerst in een boot. Dus de Marcol uit Grauw van de Stichting Gehandicapten Sport. En die leidt hier vreed, jongens, nu, en morgen. En mijn cliënten, gehandicapten. We hadden elke jongen een orengroep om zo vol mogelijk mensen te komen staan om dit prachtige spektakel van dicht bij mij te zien. Dus het is elke keer een orengroep. Ja. Dacht je dat ik iets zien? Nee, daar doe ik niks in. Ik beperk me tot het gastendek en om de mensen welkom te heten en van een bandje te voorzien. Ja. Hoe leuk is dat werk? Dat is heel leuk, want we hebben een heel leuk team. En we vinden het gewoon geweldig om mee te werken aan een groot evenement zoals dat nou in Dokkum is. Nou, de meeste mensen zijn zeer toegankelijk en er is een hele goede sfeer. Dus ja, dat is absoluut hartstikke goed. Nou, dan gaan we nog even voor naar die handicap, maar daar ben ik wel beneden. Nee, hoe beleven die zijn, jongen? Fantastisch. Echt, het is een feest om daar aan boord te wezen. Die cliënt die had zo naar hun zin en die zie je er al weken naar uit. En ze zijn ontzettend enthousiast. Kan ik dan stellen van dat er soms een wachtlijst is? Ja, de mensen die wonen graag op de boot op een bepaalde jongen plak. En soms weer op een andere jongen plak. Dus daar hebben we zo volle mogelijk gescoten om echt zo volle mogelijk mensen op die boot te krijgen. Net alle gasten gaan in de boot, want sommigen vinden het te druk of te lood. En die blijven naar binnen zitten. Maar we hebben binnen een televisie, dus die mensen kunnen van binnen het hele programma meemaken. Er zijn vrijwilligers aan boord, er zijn mensen van de Marcol zelf, kapitein, dat is ook je vrijwilligerswerk, dus die zijn aan boord. En er zijn vrijwilligers namens de nationaliteitsdagen, die zijn aan boord en die zorgen voor de catering en dat is ook mede mogelijk gemaakt door Siggo. Die had onder andere de cateringsponsor.